Willem de Bilt Hoi. en Liert. Die linkt. Hoe lang is die er al? Nou, nog net zo lang, hè? Nee, dat dacht ik net. Nee, ik ben een keer uitgenodigd voor Leert International. Ja. En dat vond ik zo prachtig dat ik dacht van, nou, ik wil voor mij werken met het concept en mij het idee. Ja, want ik heb even weinig gepraat, want je bent met je bijna hier namens Liert. Want er ben nog een paar dagen ook inschreeuwen. Hoe zit het eigenlijk? Per dagen? Ja, fijn. Ja, Yvonne Blijzen trouwens, leuk dat is het best. Ja, dankjewel. Ja, zondagavond, 12 uur, sluit de inschrijving. Bleekje. Ja, spannend. Is er al een pro bin of is het werkelijk alle muzikanten nog op het laatste moment? Ja, gelukkig wel, dus daar rekenen we ook een beetje op. Nee, wat we tot nu toe binnen hebben is gelijk aan vorige jaren. Ongeveer 30 bands die zich aanmelden van, goh, ik wil wel meedoen. Stuur me even alles op wat ik moet hebben. En kijk, ik zit nu op de helft. En vanochtend kwamen er alweer 3 binnen. Dus het gaat inderdaad richting de 25, 26 denk ik. Meidwaan, Liert, kom al je voorrondes. Het is een beetje naar je opzet en dan ze hier ik Willo. Vertel even, wat wordt je rol erin? Want dat had alles ik weer te krijgen met D-Drive, hè? Ja, D-Drive had je... De opleiding trouwens. Ja, D-Drive is een popopleiding. De Magnetic Spaceman, die zit er direct op. Toen ze opleid toen? Nou, net. Maar daarom ben ik... Dat was jammer, dat was een strak bandje inderdaad. Nee, maar daarom ben ik zo goed. Ja, kan ze krijgen even ja, dus ik boe. Nee, prima. Maar het is... en de Academie voor Popcultuur doet ik mij, hè. Dus, maar ja, Liert zie ik het ek oren dingen, hè. Soms, ik zie het vanmiddag te denken van misschien... suggereert Liert ook wel een beetje dat het al die mooie Lierten wezen maakt. Maar dat is net zo. Wij zien je punkbands en garage, postpunk. Het maakt het al hier net. Het is al hier Fries en daar gaat het om. Ja, maar dat is, zij is wel een beetje groer. Liert, Veskes, simpel. Ik bedoel, het waren, we kennen het al, ja? Associatie wel, hè? Ja. En Liert hit ik samen. Maar hier willen dus breder. Het maakt muzikaal volle breder dan nou dus. Ja, klopt. We hebben een soort van innovatiedocument gemaakt. Gezegd van, het moet anders. Het moet ook spannender worden. En we willen heel graag dat opleidingseffect erin hebben. Dus we willen jonge bands ook vooral uitnodigen van, doe mee. En daarom hebben we ook dit jaar voor het eerst een open atelier tussen de inschrijving en de voorrondes in. Zodat al diegenen die naar die voorrondes gaan zich door professionals kunnen laten bijschaven. Dus een middag gewoon werken aan je eigen nummer. En op het moment dat je naar de finale gaat, krijg je ook begeleiding richting die finale. Zodat er ook echt groei en ontwikkeling in zit. En dat is meteen de reden dat de finale dit jaar niet op 5 mei is, zoals we dat eerder gewend waren. Maar we gaan weer naar binnen. We gaan weer naar binnen om meerdere redenen. Je kunt mooiere clips maken van de bands. En tegelijkertijd hebben we wat langer voorbereidingstijd, zodat we die begeleiding ook echt waar kunnen maken. Wat leuk, joh. Dus even wat dat betreft, nee, bloed. Nee, de herstart is te dramatisch zijn. Maar je pakt het even naar zo. Waar komt D-Drive en de academie noteren? Dat is in die begeleiding van die artiesten, dan? Ja, en in de facilitering. Want we hadden dus op 28 maart hadden we een soort IPM atelier. En door begeleiding, mij bijvoorbeeld Jan Tekstra en Elske de Wal, en mij. Met de mensen? Nee, die ben ik wel, die had ik wel verstand van. Dus, en dat doen wij de opleidingen samen, geven wij die mensen dan aan de slag om het mooiste te maken. Ik ben heel benieuwd. Ja. Dat is toch zelf volgens mij, die? Je bent muzikant, hè? Ja, ik had zelfs een keer, ik moet eens even Als het won. Nee toch? Ik had maar de Rode Rozen mee spelen. Toen weer naar eerste en serieus? En het was weer tweede. Dus dat weer nog wel een beetje schandaal. En mij Orne Oosterhaven had ik nog wel een keer mee spelen. En met Sido Martens. Ja, je zit ervaring op de kreuk, hè? Ja. Leuk, Ja, leuk. Het is echt een heel leuk festival. Ja. Maar wat leuk dat je hem de opleiding erbij pakt. Dan krijg je het inderdaad wat de professionele setting. Het wordt wat breder al hier natuurlijk. Hè? Maar hoop je nog op meestal van de Popacademie en van die D-Drive mij door? Want er zitten ook een muzikanten op, hè? Ja, zeker. Nou, wat we gezegd hebben, van we willen zeker dat oude segment, hè, dus als we dat oude segment moeten, want daar zijn we wel uit voortgekomen, die willen we niet laten gaan. Dus we willen een beetje die mix maken tussen de, zeg maar de mainstream music en de wat meer innovatievere muziek. En dat moet ook een keer met elkaar gaan mengen en dat moet elkaar ook wat verder helpen. Dus ik zie hier ook allemaal jongens zitten van ik denk van, nou, die willen we misschien ook wel op het podium. Jongen, in het Friesk en de Meidwaan, oké? Ja, nou maar dat zeg je wel iets, hè? Want dat is misschien ook wel een drempel. En daarvoor hebben we ook gezegd van, nou, we moeten ook met de aanvoek straks gaan kijken van hoe kunnen we. Cursus Friesk. Nou, weet je, het schrijft natuurlijk toch wat anders. Hè? Of je een nummer in het Fries schrijft of in het Nederlands. Even los van hoe je het eruit krijgt, zeg maar. Maar daar moet je wel wat coaching in hebben. Nou, dat willen we ook bieden. Ja, ik zit er niet eens te denken aan de jeugdvertegenwoordiger. Die houdt een Nederlandse tekst door een vertaalmachine op Google gooit. En daar kwam dus een hele leuke, rare, grutte hittekst uit. Dus dat wie wel wat gebeurt. Ja, maar dat is heel eigen dan. En ik denk dat dat het effect ook wel is. Maar wat we executie is hetzelfde als hier. Hè? Dus alles bij elkaar op één plak. Dat is hoe het mooiste wezen. Muzikaal Dwarfsplein. Juist.
Wat ben je wat in, joh, hè? Altijd, hè? Hartstikke mooi, man. Ik wil nog even de instuurings. Het kind nog tot snijdt, Janne. Tolwoeren. Hoe en wat? Hoe moet ze het doen? Moet er een video komen of een demo? Maar je wat krakkemikkig eventueel? Nou, daar luisteren we wel doorheen. Dat is prima. Even naar lied.nl kun je je aanmelden. Krijg je meteen een inschrijfformulier terug. Wat je moet leveren is een mp3'tje, een inschrijfformulier ingevuld en een songtekst. Die foto komt later wel. Dus als er nog mensen zijn die zeggen van nou, ik doe mee en ik ga die uitdaging aan. Want let erop, de winnaar gaat natuurlijk wel naar Lied International. En dat is natuurlijk wel een extra uitdaging. Weet je maar waar trouwens? Waar dat houden wordt? Nou, we zitten nu in de wat zuidelijkere streken. Hebben er 2 regio's zich aangemeld. Dus wij krijgen het heel zwaar de komende maanden. Ik zit jong nog even met mijn gitaar op tafel. Nee, let maar zitten, jongen. Dat werd nog wel wat. Goed, Lied dus. Even op een site. Kist alles nog insturen. Meidwaan ontsnijdt Jan in ieder geval. Tolwoord en dan sluit de inschrijving. We gaan het zeker volgen. Kom eens even om. Hoe de vorderingen binnen zoek hartstikke leuk vinden. En uiteindelijk op naar de finale. Ik ben benieuwd, maar dat komt wel goed. Hoe is het met die drive?